Het is vreed, zo'n februari. De dag dat wij in Bient waarom blikken zullen op 20 jaar Omroep Friesland televisie. Het is echt de dag dat dit fragment wis voorbij commercieel. En we zullen zo ook nog gaan over de kast. Goeien, welkom bij deze speciale aflevering van Bient. Oude notitietje, wie het 4 februari, wie het 20 jaar dat Omroep Friesland begon bij de regionale televisie. De pioniers van het eerste uur zitten nu al hier in het café. Technici, camerameesters, verslagjouwers en regisseurs. En de eerste presentatoren zitten hier aan tafel. Simone Scheffer, Djoeke Kroeze en Gerard van der Veer. Welkom. En dat is voor mij natuurlijk ook wel heel bijzonder, want Doe wiest heeft jou en Joch nog een stage begeleid. Dus ik ben niks meer van herinneren. Nee, hè? Gelukkig. Hey, de allereerste aflevering, dat wie op 4 februari is 1994. En je ging eigenlijk al man ervoor hier al oefenen. En toen echt los. En dat wie heeft mij op een vreed. Ja, en die uitsturing die we de hele week eigenlijk al kleerden. We leven er de hele tijd naar tijd. Dat is daarna nooit weggebeurd. Dus we zitten maar eigenlijk vanaf Joch en Oer al gewoon te wachten. Van, alles al draait? Ja, alles al draait, ja. En dat was van de week nog zoiets van, dat ik zei hier van nou, doe maar net dat item, want dat is jou te volle stress. Of hoe wie dat? Toen kwam heel dicht dat moment van zo'n uren, van iedereen het hart in de kiel. Maar doen we gewoon Omroep Friesland nog maar om zo'n uren? Ja, en ik ga nog een stukje waarom van in het archief dat Djoeke die zit bij de eerste redactievergadering en die zei dat sinds Sjoerd Ibema, de programmaleider, van nou ik denk net dat we het rijden, dus we maar een bandje van de plank al helje. En ik heb nog misschien nog een leuke verrassing voor Jim, gewoon omdat het kind even een foto, de eerste artiestenfoto, want Jim waren natuurlijk een gelijke treien bekende Friesen. Dat is het. Ja, dat is de EO. Een beetje, ja, het is wel een heel hege EO-gehalte. Ja, dat moet dan weer net zijn, hè? Dat moet dan weer net zijn. Dat zei ik in die arie van wij zijn oud gediende, maar dan bleef ze jonge hond. Maar dan wie is er ik van nou, dan wie is er ik van nou begin zoiets bij. Ja, eigenlijk wel in september. Toen begon ik mijn stage erin bij Omroep Friesland. Ja, maar bij die foto we hebben met ons trein op staan, daar kan ik me nog herinneren van in die tijd wie Jenny en Lucas Gourete, die zijn evangelisten echt weer uit Zwolle. En die waren toen nogal omstreden. En toen zeg ik die foto om te van we kregen Jenny en Lucas Gourete met een dochter. Ja. Maar nog even naar de allereerste aflevering, de allereerste uitsturing. Want wie is de presentatrice? Ja, toen? Ja. Wie is net vreselijk zenuwachtig? Verschrikkelijk. Echt, die hele week leefde ik daar naar de kapper en weet ik wat al hier. Ja. En we winnen al hier naar, dus we is maar een hele naaie ploeg. Dus het was gewoon hartstikke spannend. Of dat bandje daar wel op die staat of zo. Of ik net enorme flaters in mijn teksten maak. Nou, en ik zit er gewoon echt heel strak in beeld. Is dat ooit bij waarom, Sjoerd? Ja, nou ja, tegen keer natuurlijk. Ja? Kijk, krijg oude skiën om, komen al die beelden weer voorbij. Ja, Hij zegt iets van nee. Maar ja, dat bleef nog hier naar te volgen. Ja. Maar zo wie het wel, gewoon echt heel spannend. Ik wil even, want je ziet het op een Nijstad in het gebouw. Ik wil even naar je Vijf van der Meer, die zit daar in de hoeken. Jo, wie Do, mag ik wel zeggen, hè? En Do wie is de huismaster. Of Jo, mag Jo zeggen? Sorry, meneer Van der Meer. Dat is goed, jongen. Maar wie dat omroepgebouw derde, ja, het is een beetje vreemd naar de bekende waar, maar dat wie toch eigenlijk helemaal net geschikt voor een echt omroepgebouw? Ah, jongen, nee, hopeloos. Want? Een prachtig mooi oud gebouw, maar eigenlijk weer vanaf het begin al te lieds. Er is een hele mooie houten trap gekregen als de neten, dus dat de uitsturing weer naar mochten naar hier op de trap komen, want dan gingen ze de last van. Op sokken? En op het dak zit ik net. En ik net, en op de vlier van de studio, dat wie ik van hout. Dus de camerameesten die moesten heel voorzichtig bewegen. Maar er was dansen die beelden en dan toch de meesten dat we van AC uitsturen, maar dat weer helemaal niet zo. En dit is het decor wat we nou joggen? Ja. Het allereerste decor? Ja. Flitsend, hè? Heel flitsend. Van, beton, wat is dat? Vleg beton? Wat is er een weer soort van karton is het gewoon eigenlijk. Een soort een plaat erachter. Dat stelde dan een vogeltje voor. Dat weer het logo. Oké. Ja, en dan zo'n zwart gardien erachter. Ja, prachtig. Ja, prachtig. Maar dan voor de mensen thuis, want ik denk de meeste mensen die kennen net, maar vooral de stem is bekend. Hè? Even omdat we het allereerst al leuk vinden, even Beer Boeloe. Beer Boeloe? Ja, even Beer Boeloe. Oké, hey Beer Boeloe. Dat is Beer Boeloe. Is onkel Willem direct? Ja, ik hem nog net, jongen, maar die moet wel ergens wezen. Miauw, die zit wel bij mij zijn wief, kom maar horen, die schuim maar verder. Waf, ik zoek hem Beer Boeloe. Hey, wel jongens, hoe is het? Dan krijgen we een kopje thee of hoe zit dat, hè? En waar is dat feestje? Afke, dat is regisseuse, verslagjouwer, nou ik eindredactrice bij Joet nog altijd. We hebben over zelfs internet, mobiele telefoons, maar doe in 94, hoe ga je dat doen?
Ja, primitief, als het vergelijkt met nou zelfs. Maar we hadden geen mobiele telefoons, maar we paard wie in de busjes. Dus we hadden een heel ingenieus systeem maar semafoons, maar piepers. Met piepers, En die piepers hadden een code. Ian wie gewoon, kom maar weer eens waarom. Of, maar try. Als het u toch heel goed is, Gerard, zo wist het vast nog. Wie alarm voort contact opnemen met de studio. En dan bad ik altijd try, als je ergens in de middle of nowhere stien. Bij een boer ergens 4 achteraan. En ja, Gerard vooral hier een hondje van om heel vaak try te doen. En dan moest hij maar ergens aanbellen bij mensen. En dan vreeg ik ben van Omroep Friesland, mag ik je wel bellen? Ja. Mensen nu te sliep, hellen en zo wat. Nou, uiteindelijk badde dat dan mocht je bellen. En dan bellen ze Gerard, wat is er, we maken hinnen? Oh, ik moest er helemaal net haar. Sorry, hè? We kwamen wel horen, dus het zag. Ja. Ik ga even naar de borman Albert Jensma. Albert, verslag jou bij Omroep Friesland nog altijd. Want dat wie een hele jonge, nije club meesken, hè? Want net elke nie kwam ik bij de radio bij. Nee, er was een hele grote groep die kwam uit een soort met uitkeringssituatie. Heel een rechtszakje. Ja, nee. Zij er aan tafel kwamen bij de radio bij. Maar zoals wij, nevens mij wie is het hondensreiziger in Aukeurde spuitbussen van autolak of zoiets. En ik wie huisschilder en Ze kwamen dus nog dat bij. hier wat een bij me gezocht speeltje. Maar ze hier in denken mij, ze namen al je wat hield mooi. Hè? Want dat moest wel al je betalen worden. En het die al je week en de week altijd al je wat terug in die regionale televisie. En dus mensen die hield mooi namen, die konden er wel bij. Dus hoe dat maar die hieldstromen erin begin komen, ik weet het ik net. Het liep de Siciliaanse maffia volgens mij. Dat al je bij me geregeld is. Maar het is wel slag al je. Ja, zeker. En dan zie ik een enorme drive in de club. Want wij kregen een traai hier om dat uit de grond te telen en u te bewijzen. En dus die drive die ziet er wel heel erg. Ja, dat is goed te vernemen. Want in een heel soort onderwerpen hebben we zelfs de oude 120 hier de revue passeert. We gaan even een liedse selectie maken met een heel heeg OJA-gehalte. Jaar cel en TBS met dwangverpleging. Dat eerste de officier van justitie in de pensioenhoudster uit Arnhem, de 52-jarige Marianne van der E. De vrouw wordt beschuldigd van moord op Lau de Jong en medeplichtigheid onder de moord op Hermanus Sonnemans. De lieken van deze beide maalje waren met Christ opgroeven in haar tuin. Een beetje om jou te draaien wat mij natuurlijk te hoofd bracht op het Noorderbegraafplak in Ljouwert. En om die tijd kwamen squalband, studenten en een soort orenmeesken een kilometerslang rouwlint bij de Ljouwter Roenweilands. Hoe volle de correcte omheidien is natuurlijk, maar de opkomst wie heeg. Minister Brinkhorst van Landbouw had 4 gaande maatregels ingesteld naar de brand bij chemisch afvalverwerkingsbedrijf ATF in Drachten-Juster. In een strook van 30 kilometer aan de westkant van Drachten maat het vee op stal, het meende gas maat apart inkuilen worden en de malken van Justeroen die maat skieren inzamelen worden. Goejoen, je zult naar een extra uitsturing van Omroep Friesland televisie en dat het alles te krijgen met de ontviering van Lusanna van der Gun, het alleweerige famke uit Alde Bekeep. Man die te moon verdween zijn toen zij op de fiets naar squallen zoeken. Het doemscenario is realiteit worden. Er is tongblier constateerd in Friesland. Het ministerie van Landbouw had het van de Moon bevestigen. De besmetting is constateerd op een melkveehouderij in Ije. Het vee op de pleert scoort 100 stiks, wordt om deze tijd in rommen. Ja, want Omroep Friesland wie zelfs de tweede regionale omroep van Nederland. Want TV Oost die krijgt wat jeder. Maar een regionale omroep in de eigen taal, dat wie natuurlijk een noviteit. Hè. Wie je bewust van hoe bijzonder dat eigenlijk wie? Nou, ik denk wel dat we ons bewust zijn van van uw bijzondere missie als het ware. Zo viel dat als een missie? Ja, dat viel als een missie, maar wel dat het heel bijzonder was dat je erbij bent en dat je dat meidje mocht. Ik wie echt super grutsk. Dat ik bij die televisie werkje koor, dat weer fantastisch. Want ik hier al een baan aannam in het onderwijs. En toen moest ik dat weer afzezen. Toen is het een rechtszakje. Ja. Nee, ik hier een baan. Oh, nou is het baan. Een gewone baan. Ja, ik hier een gewone baan. Hey, maar de nijsfeiten die net niet correct voorbij kwamen. Eén ding die er even niet pakken. Lusanne van der Gun uit Oude Bekeep. 2 dagen ziet ze, heel Friesland ziet eigenlijk in angst. Joek, kun je die dagen nog goed herinneren?
Ja, die ontviering die hebben gewoon ontzettende impact. Dat zoals in Friesland baden mij een band. Dat was natuurlijk verschrikkelijk. En we zitten er echt direct al bovenop. Ik weet niet of ik dan het eerste hier of zo, ik me net meer herinneren. Maar later hebben we een groot interview met de mem van Lusanne. En toen heb ik daar dus best op die plaats. Want dat kwam ik hield niet meer hè, van die benadering in de journalistiek. Die verhoor ik gewoon in de rin van die Nick heel bot. Dus dan kwam ik steeds meer op het persoonlijke verhaal. En het weer natuurlijk altijd een hele tour om die mensen dan oer te hellen. In dit geval het Hans Snijder, dat hebben ze mij doorregelen. Nou ja, dan zien we daar. En ik weet nog heel goed dat die vrouw dan zei van... je weet pas hoeveel je van je kind houdt als het er niet meer is. Brr. Ja, vreselijk. Dat fragment hebben we net, maar wel even hoe het in het Nijs kwam bij Omroep Friesland. Het gaat goed met Lusanne, maar ze weet nog net wanneer ze weer naar Squalle zal. Dat zei het overjarige famke vanmiddag in de Parse nadat ze juist joen onverwachts vrijleten waard terug haar ontvierder. De Parse is vanmiddag manmachtig uitdruk naar de bekeep. Het huis van de familie van der Gun zit vol met familie om de behouden thuiskomst van Lusanne te vieren. Haar vriendinnetje, dat ze oude man niet te mooi naar Squalle fietste, komt bij haar mem ook naar de plaats. En om 4 uur verschijnen mem Dori en hij Theo van der Gun met Lusanne voor de camera's. Hoe is het met je, Lusanne? Goed. Gaat het goed? Ja. Ben je blij dat je weer thuis bent? Ja. Papa en mama ook blij? Zeker weten. Perfect. Ja, we gaan even naar nog een zo'n jongen, toch de deer van Meinder Tjoeker. Tjoeker wat deerskoopt op zijn vrijgezellenjoen in Ljouwert. Een paar dagen later zou de trouwen. Ja, tegenwoordig gaan we zelfs internet, social media, weet je dat natuurlijk samen. Maar hoe wie dat doet eigenlijk? Hoe jen je hem dat? Weet je hem dat nog? Oh, dat weet ik helemaal niet meer. Daar waren wij gewoon oppiept terug de meldkern. Ja, maar ik weet wel... Ja, want de wie is natuurlijk gewoon steeds maar een... Ja, hij verstoort toch die vluchtpartij. Maar het bal ging vooral niet toch bang maken. Dat wie die politieman die steeds maar een instuurde brief in de Ljouwerte Krant. Dat wie op die man dus eruit. Ja, precies. Dus en toen ging de bal echt controle in. Ja, want hij roept de mensen op van, om een stille tocht te houden. Ja. Nee, dat roept hij net op. Nee? Nee, hij hier een verhaal over dat de maatschappij dit net accepteren moest. Ja. Net als mij. Dat wie het. Van, als wij samen met elkaar omgaan en dat wat landelijk waar dat oppakt. En wij de zien term dat zinloos geweld kwam toen ik echt op. Ja. En toen kwam eigenlijk denk ik het publiek zelf. De meesten kwamen zelf in actie. Ik van mensen net als mij uit de buurt, vooral uit de buurt. Die dit... Het is natuurlijk op zich een hele bijzondere situatie, omdat hij wie zijn vrijgezellenjoen en hij zou steeds maar op de dag dat er begroeven is, zou er eigenlijk trouwen. Dus dat, ik denk dat het gewoon echt wel weer heel exceptioneel maken eigenlijk. Dat was het verhaal, dramatisch. Ja. Want ik herinner me nog dat wij inderdaad op die vreed, zo hebben begroeven worden en toen stierde de trouwambtenaar, maar een paar van die ambtenaren op die trap. Ja. En dat shot hier we dan ik. En dan stien ze op hem te wachten. Symbolisch. Symbolisch, ja. En ik denk wel dat zij maar die impact gewoon... Dat de regionale nice-items ik op televisie kwam, ik bij de meesten thuis, dat op die regionale televisie gewoon wel succesvol weer. Hè? Want dat soort regionale nice-feiten kwamen gewoon net op televisie. Dat soort heel eigenlijk dan net de NOS. Daarvoor, hè? Yeah. En vanuit dat wij er wien, kwam ik de regio bij de meesten gewoon rechtstreeks in de huis. Ja, want het was een live registratie. De eerste echt grote live registratie van Omroep Friesland TV. Een heel erg heet. Met kabels, ik heb 400 meter kabels. Zullen we er even een doodgeschopt. Meinder Tjoeker deed iets wat heel normaal was. Hij sprak anderen aan op hun gedrag. Hij waagde het om iets te zeggen en heeft dat met de dood moeten bekopen. Dat vatten wij niet. Dat begrijpen wij niet. Dergelijk geweld maakt ons als samenleving kwetsbaar. Daarvan geven we nu blijk met duizenden mensen hier, thuis en elders in het land. Uit deze herdenking vanavond blijkt dat wij als samenleving dit zinloos geweld niet tolereren. Dit is ons protest. De een mist haar geliefde, de ander een zoon, aanstaande schoonzoon of vriend. De samenleving mist in Meinder Tjoeker een moedige man, een medemens, een medeburger. Ik wens jou, Jennifer, en de familie, namens de Leeuwarders en ongetwijfeld vele anderen, alle sterkte toe.
Ja, wie zelfs een hele trieste aanleiding, maar voor de omroep, het is een live-registratie natuurlijk een enorme impact, kan je me voorstellen. Ja, we hebben toch alle landelijke stuurders naam. Ja. En ik heb een documentaire maken over 20 jaar Friese televisie. En in dat rand heb ik apotheken nog opzocht. En een jaar later komt er als minister van Landbouw in het kabinet Kok 2. En toen kwamen ze eigenlijk, al die ministers, die begonnen direct bij hem te praten. Ze moesten in taspraak en ik over Meinder Tjoeker. En dat eigenlijk het kabinet Kok 1 is eigenlijk ze hebben toen het kabinetsbedier stopzetten. Toen hadden ze al jaren steeds maar naar deze betinkingsjoen. Maar Dodi is toen, want Dodi is toen de presentatie van die jong. Ja. En alle jaren televisiewijn, die waren er alle jaren onkoppelen, want elke niveau doet op het lijst de beelden van Omroep Friesland. Dus daar was er niet een landelijke bekendheid. Nou, dat weet ik niet. Ja, dat is ik net winterland natuurlijk. Dat weet ik net. Ik denk net dat ze zijn mij interesseert wie, maar meer gewoon steeds maar in de beelden van de mensenmassa enzovoort. Dat wie het meer. Ja. En ik weet ook nog wel dat daarna in het stier dan in de Ljouwte krant, dat vind ik zo, iedereen wie ziet hem natuurlijk heel in en het weer al heel indrukwekkend. Dat zei maar iedereen na de betinking, ik stilstier voor het reden stopjacht. Wist wel iedereen weer een keer helemaal braaf. En dan gaat op green en dan stut ze meestal door. Maar het heeft een enorme impact. Maar ik denk ik moet dat een relatie is met mij de deur van Lady Di, 3 weken eerder. Want toen zei we al hier op televisie zien hoe ze massaal rouwden in Engeland. En ik had altijd wel een beetje het gevoel dat wij dat gedrag als het ware kopiëren. Dat het een soort tietwier van massaal rouw, dat ik Utrien dwarren. Nou, dus ik denk dat wel wat een effect heeft. Dat is mijn idee. Hè, Nog een periode nice feiten die de oude 20 hier voorbij kwamen binnen. Al met al is het in een paar minuten slagen om de goed 100 hinders bij Marm te redden. Zo'n 10 uur nacht stien de beesten al vast op een dobbe, insluiten terug het wetter. Nou, wie het waardevol is, maar onder andere hierste specialisten, is het besletten om met 4 lokhinders erop uit te gaan. Op het dobbe waren de beesten opdreun en roen ze achter de lokhinders op wij naar droegen. De politie slaat groot alarm juist als om kwartieruur zijn 2 leeuwen van het wintercircus Hensen uitnaaien. De politie zet een grote ziekactie op touw om de gevaarlijke beesten te pakken te krijgen. Een leeuw werd al vlug op spoort, maar de tweede strunt 3 uren lang terug het centrum van het Jereveen. De 6-jarige Kelly van de Jouwer is weer thuis. 3 dagen net zo boeten in de Rijn en de Huddewien omspoeken. Joet ziet de vogelspin weer in haar terrarium. Eigenares Hilde Post is blij en haar familie en Borlio ook. Er staan hier de Astromoes. Het onder mij het Zuid-Amerikaanse Venezuela. Hella, wat het mij zo belangrijk. Van Joetouw is hij te zien in het Natuurmuseum van Ljouwert. Met Ottenij waart het beestje op een vuurpielk versmoen. En zodat uiteindelijk net Olibje. Nog net eerder had de deur van Iermosk voor safvolle opschorswargen als die van de Domino-mosk. Het vogeltje wie het aanroende weekend de hal van het vek invloeien. Dit drokwerken waren een domino die day. Het beest smeert dik 20.000 steentjes om meer skeer van te komen met de mosk door mijn luchtbuks deersketten. En dat had oer de Nederlandse grenzen voor leuke reacties wargen. De potvisken op het Ameland binnen Joert alle fjouwer verzijn. Eén gaat naar het natuurcentrum op het Ameland. De oren binnen tussen zijn aan 3 orenmusea. De potvisken liggen al een paar dagen op het droegen en daardoor bestaat het gevaar dat de beesten ontploffen kunnen. Ja, Bistenijs, daar ben je heel goed in, hè, bij de Omroep Friesland. Bistenijs, dat is echt maar dat maar leuk. Ja, dat maar die potvis, dus André, nou mijn man, die wie verslaghouder en Dirk Hofstede wie de cameraman en ik sjouwde de spul en ik wie mij. En we staan het interview met die bioloog, hè, bij die potvis. En bij zo'n sissend en dat dampt en het stonk echt verschrikkelijk. En toen zei hij op een gegeven moment, pas op. En Dirk die bukt. En André is ik heel lang, dus ik ging echt zo woem. En Dirk houdt gelukkig die camera omhoog en zo. En in één keer bla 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 komen al die... Precies dat weer. Ja, echt sagoor. Stonken hebben. Schrikkelijk. Oh. En wij roemden er hele beetje om. Hè. Toen stapten we daarna in de bus. En wij meurden echt verschrikkelijk. Dus die mensen die werden nou helemaal bleek. Ja, maar net als mij weer op een redactie en gewoon te roeken van water dan naar de potviskwestie. Ja, ik denk het wel, ja. Ja, toch? En hier met wat spul nog onder de ja, maar die stukjes spek en hoed en ja, heel vies. Ja. Vreselijk. Een oording. Is dat verhaal van die mixen met toze knie?
Wie mixmetose op Ameland. En er moest een verslagjouwer heen. Er weer Maria Wiersma. En toen kregen we op een bepaald stuk de telefoon. En toen zei hij van, nee, maar je bent helemaal geen mixmetose knie. Maar dat matza wijzen dat je die knieën binnen. Nee, maar ik zei bij Sisto dan. Op Skiermozee. Maar daar heeft toch een niks te betalen? Nee, één knie. Nee, hij zit de vriezer hellen. Ja. Hem die de vriezer hellen? Oh. Nee. Dat is één knie en hij is het hele eiland mee oerreizigen. En die zijn op alle verschillende plaklijnen. En ik heb alle verschillende plakken filmen. En dan ligt het correct op iedere plek. Hey, nog iets oors wat we echt niet correct zeggen. Wie de Domino Mosk. Hier hem gelijk in de gaten. Dit wordt een rel. Doe. Nou, ja, alle Faber die beelden maken. Ja. En, cameraman. En die komt binnen en Margreet Hiemstra, die heeft een skoft heer, die zit nu op de Nijsdakje. En die kan altijd heel goed Nijs herkennen. En alle komt binnen en die zegt, nou zegt Margreet, wie er nou wat? Nou nee, een derde mosk, zei hij. En toen zei ze, dat komt op CNN! En zei wie CNN Helle? Ja, het CNN Helle. Ja, het was een enorm verhaal. Ja, maar dan moest het wel herkennen. Want ik zei, ja, er is een mos die shit. Nou ja, zo wat, dan ben je een mosken. Maar zij zegt direct het verhaal erin. En dat is natuurlijk wel hartstikke grappig. Want het is juist wel... Ja, die impact is dan in één keer heel groot. En die leeuw, die te zeggen, ontsnapt van het circus, het wintercircus, volgens mij, in het centrum van Heerenveen. Ja, op een gegeven moment, daar moet ook een cameraploeg in. Ja, maar staan al die mensen dan te trappelen om erin te gaan? Maar ze ontsnapt de leeuw? Volgens mij al, ik ben die is met wie erin Hij zit hier te zwaaien. Ja. André. Maar gevaar voor eigen leven. Maar hij zit er nog. Ja, hij zit er nog. Zo sterk als een leeuw. Ja, maar want we dan oppiept, hè? Dan wie er weer ergens wat gebeurt, een brand of weet ik veel. Of een leeuw. Of een leeuw, ja, alles kon gebeuren. Maar toen hebben we dat verhaal nog eens een keer zo verteld thuis. Van, wist nog wel, ja, toen heb ik beeld maken van die leeuw. En vrouwke, mijn dochter, is best wel een beetje bang. En toen was het vanaf dat moment wel heel erg bang dat er altijd een leeuw in toen zitten. Zo. Ja. Maar Gerard Doors, ik wil een paar weken aanhouden, de Vekbrand bijvoorbeeld. En de Arjen met moordzaak. En dat je dan hier het eerst en dan in hier weekend en dan gebeurt er in een keer al je nou, dat is toch het meeste kan ik mezelf nog herinneren is steeds maar de moord op Marianne Vaatstra. Ja. Want het wie steeds maar op 1 maart, want ze is natuurlijk op 30 april is ze om het leven gebracht. En op 1 maart doen we weer op een sneur, alle cameraploegen wie op stap, op paard. En toen kreeg een telefoontje dan dat er iets slims gebeurt wie in Vinkleerster. En ik kan me nog wel heel goed die beelden herinneren die toen binnenkwamen. Dat wie natuurlijk net steeds maar op het plak van delict, maar wel steeds maar van die linten die er afzetten wie in het vredige Vinkleerster eigenlijk, met het piepkroet langs de kant van de dik. Het is heel mooi waar. Het is heel mooi waar. Ja. En we hingen wel natuurlijk, ik wil wat contact met de politie en we hingen wel wat in de gaten dat er iets heel ernstigs wie voor zelfs van Famke van 16 hier. Dat is natuurlijk dat is iets wat net zo volle voorkomt in Friesland, maar ook nog een keer wat er al die gebeurd is, dat heeft natuurlijk een hele soort impact. Ja. En dat had natuurlijk hier en door die hele zaak. Ja, dus ik heb me wel heel goed herinneren. Ja. Kun je vaststellen. Nou, we hadden nog heel tijd over het echte Nijshoorn, maar we hebben zelfs nog volle meer in. Zal ik eerst even de scooterlantenne op wereldwijd zetten? Dan gaan we de hele wereld. Je viel je in dit soort kleren als wie je de held uit de High Chaparral. Bonanza, ken je dat nog? Old Shatterhand in Winnetou, het Wilde Westen, de cowboys in de Indianen. Nou, daar zullen we het over hebben van de Joen in deze aflevering van PMTV. Ja, welkom bij deze Boppenslag Extra, mijn live-uitsturing van de 144ste PC in Fans. Hannes Dijkstra, dat is nou de actualiteit. Ja, ook nog van de Graaf zit weer onder die bal trouwens. Dat is wel tekening dat het 2 keer achter elkaar gebeurt. En daar mooi 2 punten nooit de betoer van Johannes Dijkstra brengt. Goejoen, dit is Op het Aliment, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland Televisie. Welkom bij het programma Breedbeeld. We zullen het jongen H over het blad Frusk. Net al te lang zijn we het over H, want dat is intussen ter ziele gaan. Je weet dat zonder mis.
jong met Jopie Husman. Schilder van, ja, hoe maak ik het nemen, Jopie? Wat is jouw kunst? Mijn kunst is literair. Het is al een verhaal wat onder me hangt. Ja, het is toch echt een feest der herkenning. Maar Simone, is er voor jou één ding die er echt uitspringt in die oude 120 hier? Nou, dat is de PC, dat we die voor het eerst echt live dienen. En dat is toch want die komt hier net in voorbij, maar dat is wel factor vreed. Ik vond dat toch wel echt een heel geweldig programma om dat te dwaan. Maar dat wie voor u wel, ik vond dat wel een hechtepunt in de talkshow-achtige dingen. Ja. Daar zit het aanstaan nog goed aan. Oh, oké. Wat ik toch nog een oorhechtepunt, maar eigenlijk meer een dieptepunt, dat is het scootjession. Ja, dat ongeluk. Ja. Zullen we er eerst even een Zal chat? ik die eerst even vertellen hoe het bij mij dat scootjeshiel begon? Nee, hij rint al. Hij rint al. Toch een onervaring van het scootje van Johannes Sterkema en de boord van Omroep Friesland Televisie. Geen beelden die we wend binnen in dit scootjesjournaal, maar wel foto's die het ongemak in beeld brengen. Toch dat de motor van het skip van Omroep Friesland uitvoer, wie een onervaring net meer van te komen. Simone, jij bent er al je heel hoedse aankwam. Wat je benauwd aan het doen? Dat zit ik wel vertellen, ja. Toen ik die foto's kreeg, schrok ik eigenlijk nog meer. Want ik ging het eerst terug dat dat boordje, dat scootje, dat zit dus al op het boordje op het moment dat wij eruit springen. Of tenminste, dat zit heel vlak bij elkaar en dat is dan het eerste terug. Dus dichterbij zoals toen zelfs ervaren. Ja, nou, ik heb bijvoorbeeld 100 scootjes op zo'n kamer, maar dat het zat dichtbij weer. Want dus juist op die foto ik nog de foto van de cameraman die de grootste klap maken heeft, omdat hij zijn camera op het schouder hier. Ja, en die zit onder de camera vast. Ja, die zit bijna beneden. Onder orenapparatuur ziet er vast, dus die heeft een beste klap maken, ja. Maar dit is weer een hectisch avontuur, Simone. Oh, dit weer wel een van mijn dieptepunten inderdaad. Want we leiden op een finish en er kwamen 4 scootjes op ons aan. En eerlijk zijn, de eerste jaren dat ik scootjes hield versloeg, ik had er geen enkel verstaan van. Dus, maar op een gegeven moment zei ik tegen die jongen, onze stuurder, van we moeten hier nou waai. En hij zei niks. Want ze kwamen al hier op je moor. Ja, ze kwamen heel veel. Want ik hier natuurlijk, je wil het mooiste shot. Dus ik denk, ze komen 4 op je zo, dat maar we hebben. En het volgende moment zei ik van, we moeten hier no why. En hij zei niks. En het volgende moment zei hij, het motorke doet het net meer. Het wint de laatste button. En dat is die foto die hebben we nooit meer ergens gezien. Het is juist een foto dat 4 man eruit springen. Nou, echt. Dat wie dus de man van het... Ik piekenvel, want ik lag op het boeien van die Tjoekemarre, waar dat ik maar weer. En ik dacht alleen nog maar, als ik nou boven kom, dan komt Johannes Tekema om me heen. Nou, Johannes Tekema, die moest toch net om die heen, hè? En dat scootje ik net, maar dat wie is alleen nog maar... Hé, maar wie het nou onervaren niet van je, dat je hem daar lijn? Nou ja, en min materiaal. Min materiaal. Ja. Dat koe de scootjes niet eens bijhouden. Dat koe de scootjes niet bijhouden. Maar het paste ik helemaal in het stramien van hoe het ging. Want in het eerste uur dat ik verslag die zei ik van, "Sjochzus, mooi lavierien." Geen idee meer om wat ze lavierien. Maar wanneer weer dit? Dit weer echt helemaal in de beginperiode dus. Ja, hier denk ik. Ja, het was maar hier. Maar een hachelijk avontuur. Ja, want Jeroen die hier toch iets maar die kabel, Johan Visbeek, die loedsman en dus juist 3 mensen zagen in en hier dus zag ik in, dat is de loedsman. Die wordt weer omlutsen. Door die kabel. En Jeroen had die camera in het Tjoekemarre. Maar net als mij zei... Het draait. Oh ja. Maar net als mij dit Johan... Nou, dat wel, ja. En Klaas Josma, die live verslag van. Ja. Die echt... Maar want ik dacht dat dan op een gegeven moment inderdaad Johan Visbeek ropte... Springen, godverdomme! Ik denk wel. En die stond er dan niet. Springen, godverdomme! Wie haast te let. En daarna nog weer het interview van Mike Gerard. Ja, toen nog naar de studio hier in Gel, hij heeft het ook. Ja, nou hij maar de volgende dag, want ik dacht die skipper die zal ik wel gigantisch krokken wezen, dus ik de volgende dag mijn bosje bloem naar Johannes Tekema en die zei, ik heb hem die jongen. Oh nee? Dus, van het scootjeshiel gaan we naar de muziek. En dan is het de Frieske band De Kast. Want eigenlijk, wij waren bij de opkomst eigenlijk, van De Kast als regionale Omroep Friesland. En eigenlijk ze maken bij u bekend dat ze er echt mee ophoren zoen. Dit is even een Sjen.
ben er altijd als eerste bij, zeg maar. Dus ik ga voor deze jongen ga ik weer een mooi dingetje. Je moet er altijd als eerste bij wezen. Ja. De kast gaat uit elkaar. De Friese band, de kast, die na het vertrek van zanger Siep van der Ploeg en drummer Nico Uithuizen begin vorig jaar een doorstart maakte met Jan Tekstra en Fokke de Jong, gaat uit elkaar. Na een jaar hard werken zijn de huidige kastleden tot de conclusie gekomen dat de band in deze samenstelling niet veel toekomst meer heeft. Ja, we zien eerst nog naar nieuwe opnames van de videoclip. Hè, van, volgens mij, deze keer is het raak. Een van de eerste echte hits van de kast. Maar ja, dan komen we dus bij Factor Vreed. En dan pakt hij in één keer dat briefje uit je moes. We wisten echt van niks. Je wist er van niks? Nee, we wisten echt van niks. Volgens mij bleef het even stil daarna. Ja. Want ja, en nu? Ik heb hier een heel oorgesprek voorbereid. Ik dacht van nou wel fantastisch. Ja. Ja? Dan zie je staan onder de tafel. Ja, hij dat het dus doet. Ja. Nee. Maar dat doen we wel vaker misschien. Ja, dat doen we wel vaker. Afskoppen. Ja, maar meer dan zou steken van, oh, nou weer de bek weer. Nee. Maar wat toch niet hem echt, dit is een geweldige primeur. Ja, dat wie fantastisch. Ja. Dat weet ik. Alleen nog, we winnen op dat moment we er helemaal net op tarret. Ik heb geen idee hoe dat gesprek verder verroen is. Nee, kijk net. Maar hij had gewoon steeds maar het begin van de uitsturing, die verklaring van lijst. U zegt helemaal in het ongewisse want we hebben nog wel een voorgesprek bij hem horen. Ja. En we hebben hier nog steeds maar in dit café even bij hem voorpraat. En toen had het er helemaal net te horen. Dus steeds maar, hij toverde op dat moment het briefje te vastkeer. Ja. Maar ja, er was natuurlijk bij de kastikkel daarvoor, dat hiervoor al heel wat gebeurt met Jan Tekstra. Hij viel natuurlijk heel onprettig in die rol. Ja, voor het programma wie dat nu echt, voor u weet ik een boost. Ja, maar dat wie helemaal nog in de beginperiode van Factor Vreed. Wie de tweede aflevering van Factor Vreed. Oké. Ja. Hey, heel wat oors, Gerrit, want dat is natuurlijk mijn stagebegeleider, maar als ik aan die denk, dan moet ik toch echt aan één ding denken. Wist je dan al wat ik het toen had? Nee. Nee, hè? Gaos? Nee, geen Gaos. Nee. Nou, dat bied ik net. Nee. Helemaal. Geen flauw idee? Was je hem zelf introduceren of zal ik het wel? Ja, of zullen we gewoon gelijk zijn? Ja, zeg maar even. We zorgen ernaar. Onze vierde maanden. Mooi programma, Blik op zaterdag boven dat. Met beelden van de bron in het pakhuis Rusland. Nou. We hebben nog t-shirts, maatje, litten daarna. Maar Gerard zei. Ja. Maar Gerard, want de meesten hebben natuurlijk geen flauw idee van wat dit gebeurt. Dit wie dus live op televisie? Ja. Nee, of net live? Nee, die opname. Hij heeft meerdere takes of zo. Ja. We namen steeds maar altijd de aankondiging namen we altijd op. En dan werd hij vervolgens gewoon erachter plakt, om zo maar te zeggen. En dit is eigenlijk de 5e take. En of seks of Sander. En dat lijkt net op mij, want ik deed heel te goed. Maar die technici in de regie, die hield hij wat mis. Dus ik hier op lijst gewoon heel wat te baan. Ja. En toen heb ik zo mijn vinger op stutsen. Gewoon omdat het net live weer. Nee. En toen had hij steeds maar Timo Brinkman. Man en paard, hè? Man en paard. Die had gewoon de verkeerde teeknaam en die had er erachter plakken. De editor. Ja. Maar hoe lang is dit hij achtervolgd? En ik heb een boordvrouw van 80 hier. En die is dezelfde jongens nog bij me kwamen om mij te zeggen van, Dat was echt net cool. Ja. Dat kind echt. Nee, want hij loopt zelfs De Wereld Draait Door en dan komen dit soort fragmenten. Ja, het is toen bij Spijkerman. Ja, daar is hij bij Jack Spijkerman. Ja. Oké. Ja. Nou ja, ik vreeg het ook aan die, Djoeke, van is er één ding wat voor jou er echt uitspringt? Dat vind ik altijd heel dreig, maar ook zie ik correct in Factor Vreed. Dat heeft eigenlijk met zomaar de omroep te maken. Wie mijn band er als verrassing en is Jitse nog maar Orel of zo. En die zit er natuurlijk te zien, mijn mem, die zit er en dan komt hij nooit bij me op scoort zitten. De scoort zitten, nou, dat vond ik wel zo leuk. Ja. Gewoon schattig. Ja. Heb je er van 20 hier wat kerst van vertellen? Er zijn zoveel leuke dingen gebeurd. Het is gewoon echt top dat we dit allemaal maken hebben vanaf het begin. Dat zeker. Zeker. Nou, tegen dank van je komst hier in het... Wat is die hechtepunt eigenlijk? Mijn hechtepunt, dat moet hopelijk nog komen. Dit is niet voor 20 jaar Omroep Friesland Televisie. Morgen in Friesland ook, dank jullie voor de takkomst van de regionale televisie. Sneur Nederland 2 om 11:11 en op Snijn om 11:fjouweren. En bij u op Omroep Friesland Snijn op alle uren naar Joert. En nou, een hele gezellige jongen. Dag!